This is the energy vibration Lezing voor de sun, moon en rising. Tweelingen mensen, het is de maand van juni 2018 en de maand van juni heb je mee te maken met die energie van de zon. Het is een positive energies, maar voor jullie krijgt de energie van geduld. Heel veel van jullie moeten geduld vinden in de maand van juni. Je moet echt even geduld vinden in de maand van juli. Oké? Dus de maand van juni heeft mee te maken met die 4 weken. In de eerste 2 weken heb je de energie van de lucht. En dit is positief, de eerste 2 weken voor jullie. Maar de laatste week is de energie van water. Oké, en dus energie van water heeft best wel positieve situatie dat komt op. Maar aan de onderkant, heel veel van jullie gaat besluiten om even een bepaalde situatie even verandering in te maken. Oké, dus we gaan even verder. We gaan even kijken. Ik moet zeggen bedankt voor de steun. En niet vergeten om te luisteren naar de maandelijke energies. En niet alleen de maandelijke energies, maar de algemene energies. Luister naar je sun, moon en rising sign. Delen deze video. Het is zeer positief om te delen, omdat iedereen heeft zijn eigen energy vibration lezen, maar iedereen krijgt even wat van elkaar lezen. Eerste week je krijgt de 4 van zware. De 4 van zware, dat zegt dat je moet even rust, innerlijke rust vinden. Innerlijke rust is de tijd voor innerlijke rust in de tweede week van wekens. Voor de eerste week. Tweede week heb je mee te maken met low frequency mensen. Dat betekent dat mensen dat liggen en bedriegen. Dit is een energie van je vijand. Sommige van jullie komen op tegen je vijand in de tweede week. Daarom de eerste week moet je even rustig, oké? Derde week ga je deze situatie overwinnen. In een positieve manier ga je deze situatie echt overwinnen. Maakt niet uit wat de situatie dat is plaats is genomen. Je gaat deze situatie in de derde week even overwinnen met de vuurenergie van de sekwaken. En dan ga je even deze situatie achter jou verlaten. En je gaat op een nieuwe stad in je leven. Oké, een nieuwe stad. Je gaat echt de situatie dat je hebt mee te maken met deze low energy mensen en dat soort van dingen. Je gaat het even achter jou zetten. En je gaat even met een nieuwe stad te maken. Oké. Als we bekijken de energie van de tweede week in de eerste week in de tweede week is heel veel conflicts. En ik ken innerlijke conflicts, ik ken gedachten, ik ken communicatie. Dat je zit echt ruzie met iemand op en dat soort van dingen. Oké? Omdat je zit echt, ik ken in een woorden of ik ken een schriftelijke, maar je zit echt in je schoenen echt te staan over een situatie. Nou, als je move van de tweede week in de derde week, waar je gaat even innerlijke kracht even zoeken om even met deze situatie even te omgaan. Innerlijke kracht even gaan zoeken met deze situatie even te omgaan. En je gaat het best wel vinden. In de derde week waar de overwinning is en je gaat de situatie verlaten, krijg je hulp van iemand dat is een stiermaak of een steenbok persoon tussen de leeftijd van 25 en 45. Je krijgt best wel hulp van deze persoon even een nieuwe stad aan te maken. Oké? Dus dit is best wel goed. We gaan even verder en we bekijken de tweede week waar je heeft dat energie van een situatie wat je komt tegen op je vijand of iemand die probeert je even in je rug te steken of je komt daarachter en dat soort van dingen en je zit aan na te denken, hoe ga ik deze situatie nou even oplossen? Dan krijg je, en voor sommigen van jullie, het is deze persoon. Sommigen van jullie komen achter dat deze man of man boven de leeftijd van 45, dat is een raamleier of boodschappenmensen. Probeer alle leugens en bedriegen en alle
blokkades in je leven om te zetten. En je gaat hier even deze situatie best wel oplossen. En voor sommigen van jullie, deze man ga je helpen om deze situatie op te lossen. Oké? Deze man ga je helpen om deze situatie best wel op te lossen. Als we kijken, in de derde week heb je echt een overwinning. En met deze overwinning, je gaat echt... en sommige van jullie hebben een overwinning. En sommige van jullie gaan beginnen om te denken, hoe kan je deze situatie overwinnen? En iemand die is een stier, maak of steenbok. 25 tot en met 25 tot en met 45 ga je helpen. Die ga je helpen. En deze dame gaat ook binnenkomen om jullie te helpen. Dus het is dat deze jonge mensen gaat echt jullie helpen in een situatie waar je gaat even een bepaalde situatie gaat even oplossen. Dus sommige van jullie gaat connecteren met de vuurenergie mensen, de mensen 25 tot en 45 en ouder, ga je echt heel veel connectie of conflict. Sommige mensen komen in om je te helpen. Voor sommige mensen je hebt de conflict met deze mensen. Maar de zeer positieve energie is dat de stiermaker of steenbok mensen gaat binnenkomen jullie om te helpen en probeer een oplossing voor de situatie. Nou, hier hebben wij de outcomes voor jullie week voor de 5 van Pentacles. Nou, voor sommigen van jullie, het is alsof je gebruikt je geld op om tegen een rekzak, tegen deze mensen en dat soort van dingen. Sommigen van jullie komen achter dat deze mensen proberen je financiële situatie om te blokkeren all the tijd. Sommige mensen krijgen de energie van dit als moeilijkheid. Deze mensen hebben heel veel moeilijkheid tegen jou gezet. En dit is wat komt uit voor de week. Maar de overall en de kracht en de crowning van deze maand voor jullie is die energie van innerlijke kracht en geduld. Innerlijke kracht en geduld. En je gaat echt even zitten nadenken, hoe kan je deze situatie gaan oplossen? Heel veel van jullie gaat connecten met jezelf om te zien hoe kan jullie deze situatie best wel oplossen in deze maand. Oké? Dus maakt niet uit wat gebeurt, je gaat deze situatie overwinnen. Sommige van jullie hebben mee te maken met echt de rammensen. Echt van wekens, doordat je ziet dat ze gaat even ze komt terug in je zodiac energy. En hier zijn ze ook in je algemeen energies. Oké? Dus we gaan even verder kijken aan de energie van de liefde voor iedereen. Dus we gaan beginnen met de mannen 45 en ouder. Eerst we gaan bekijken in je werksituatie. Je hebt even geduld nodig, oké? Dus de mannen in de werksituatie, je hebt even wat geduld nodig in je werksituatie, oké? Jullie mannen op de werkvloer hebben even geduld nodig in de werksituatie, oké? Voor jullie tweeling boven de leeftijd van 45 in het geld ga je even werken of samen kan werken met anderen om je financiële situatie in balans om te nemen, oké? Dan heb je die energie van liefde. Sommige van jullie gaan besloten een relatie achter jou om te verlaten, oké? En dat is voor de mannen boven de leeftijd van 45. Nou, we gaan even kijken aan de dames boven de leeftijd 45 in werk. Je gaat even een twiste verdriet hebben. Een twiste verdriet hebben. Van wekens doordat misschien heb je iets gedaan en nu komt het boven water. Oké? Een twiste verdriet ga je krijgen omdat je hebt iets gedaan en nu komt het boven water. Oké?
Dan in je financial section heb je de energie van de 2 van Pentacles. Dus je gaat even denken om even je band te verloren of verder om te gaan. En even je financial situatie. Sommige van jullie misschien ging weg van je werk en dat soort dingen. En nu ga je even proberen om te zien hoe je ga je even een situatie even gaan balanceren uit. Oké? Dan heb je de energie in liefde. Positive energies. Sommige van jullie vrouw boven de leeftijd van 45 krijgt echt een bericht van iemand 30, tussen 30 en 45. En deze persoon gaat laten even zien dat ze toont interesse in jou. En dit is best wel goed. Nou, we gaan even kijken de mensen 45 tot 30. Mensen 45 tot 30 heb je, 25 tot 30 heb je in je werksituatie een situatie met iemand dat is een viskreef of scorpionnetje. Viskreef of scorpionnetje man. En dit kan je supervisen of iemand in macht. Dat soort van ding. Maar deze persoon gaat je best wel helpen. Oké, dus het kan een viskreef of een scorpion boven de leeftijd van 45, maar hij gaat je best wel helpen. Oké, dan hebben wij de situatie met geld. Je krijgt heel veel mogelijkheid om geld te verdienen. Jullie gaan netwerken, jullie gaan even nadenken en je krijgt heel veel mogelijkheid om geld te verdienen. En dit is best wel positief, oké? Dan hebben wij de uitkomst voor de liefde in deze maand is dat heel veel van jullie gaat even connecten met twin flame en soulmate. En sommige van jullie die gaan connecten met iemand en deze persoon gaat best wel, deze relatie gaat best wel op een lange deel uit, gaat deze relatie echt gebeurt. Dus zoiets als deze persoon blijft een hele lange tijd in je leven. We gaan even verder. We kijken in een werksituatie voor de kinderen. Misschien ben je op zoek naar vakantiewerk en dat soort van ding. Heb je echt mee te maken dat je veel een beetje niet op je plekje verloren, iets kwijt, verloren en dat soort van ding. Sommige krijgen en ook een sommigen krijgen ook een informatie komt naar jou naartoe dat je hebt niet de positie wat je hebt gevraagd en dat soort van dingen. En dan voel je even, maakt niet uit. Het was niet voor jou, oké? Dus we gaan even verder. We gaan even bekijken in je financial situatie. Maakt niet uit. Je financiële situatie gaat goed komen, oké? Maak geen zorgen hierover. Het is gewoon, alles gaat met de tijd, oké? Dus je maakt niet uit als je krijgt de baan, je financieel wordt echt in balance gaan komen, oké? Dan heb je in de liefde, jullie krijgen nieuwe liefde, het is zomer, dus jullie gaan even connecten met nieuwe mensen. Sommige van jullie dat hebben een relatie beëindigd. Een ex komt terug, zie ik, en het wordt best wel gezellig. En eigenlijk gaat jullie gaan realiseren hoe gezellig voel je met elkaar, oké? Dus dit is best wel positief. Dus, dames en heren, we gaan even kijken naar de zodiac energy. Dus, voor de mensen die is geboren 12 uur 's ochtends tot en met 7 uur 's avonds heb je mee te maken met die scorpionnetjes, oké? Dus sommige van jullie komen tegen deze scorpionnetjes, sommige van jullie moeten werken met deze scorpionnetjes, sommige van jullie dames krijgen een bericht van een scorpionnetje man. Dat willen even in contact met je komen. Sommige van jullie man
moet een situatie met een schorpionnetje overgaan met. Dus wees hier voorzichtig in. Dan hebben jullie ook is in liefde, oké? Dus jullie moeten in de liefde, heel veel van jullie is connect met een schorpionnetje in de liefde. En het is meer van de oude mensen. De mensen ook boven de leeftijd van 45 krijg je situatie hebben mee te maken met die schorpionnetjes, oké? Als we gaan even verder, voor de mensen die na 7 uur is geboren, hebben die energie van de ram. En hier speelt ook in de algemene energies de energie van de rammensen. Dat is die energie van de mannen boven de leeftijd van 45 of de mensen 45 en ouder, heb je best wel een situatie. En dat heeft mee te maken, de rammen komt, wat je hebt situatie te maken, maar niet alleen de rammen, maar ook Uranus komt. En Uranus is gestuurd door de scorpionnetjes. Dus je hebt met de rammen mensen te maken, de jullie luna mensen, maar ook met de scorpionnetje. Oké? Nou, de uitkomst voor het tweede deel is deze situatie. Oké? De volks. En de volks is die energie van kunnen, slussheid, werk, maar kunnen en slussheid. Heel veel leugens en bedriegen voor sommige mensen op je werk. En ook in je relatie. Als je gaat met een schorpionnetje en dat soort dingen, wil je hebben dus een leugen, slussheid en dat soort dingen. Want schorpionnetjes zijn zo. Het is gewoon een deel van zijn karakter. Oké, dus wees voorzichtig hiervoor. Want dit is de uitkomst van de energie van je werk, finance en je liefde. Heel veel slussheid, koninnes. Wees voorzichtig hierop, dames en heren. En ik ga het even zeggen, namaste. Tot de volgende keer. Geniet van je maand.